Uiteindelijk hebben we de twee sterkste kandidaten overgehouden voor de finale van onze quiz 100 jaar herinneringen. Ik ben Anna de Rover, weduwe van Robert Discard. Ik woon in Begijnendijk, Paalse Stevig 76. En ik ben moeder van 11 kinderen, 8 jongens, 8 zonen en 3 dochters. Hebt u ook hobby's? Ja, ik gun kaarten spelen. Ik verzorg bloemen. Dat is mijn hobby. En ik tuinier gaarne. Ik ben Thea Filtros. Ik woon in Begijnendijk, nummer 16 in Begijnendijk. Ja. Ik heb één vrouw, één dochter en dat is stelen. Hebt u ook hobby's? Hobby, bijen en duiven. Oorlog. Op 10 oktober 1914 viel Antwerpen na zware beschietingen in de handen van de Duitsers. Hoe heten de kanonnen die bij de aanval werden gebruikt? Dikke Bertha. Correct. Ons koningshuis. Herinnert u zich de dag dat onze geliefde koningin Astrid stierf? Astrid. Welke dag? Op een donderdag. Grap niet. Goed. Applaus. Donderdag. Het is wel handig als je wachtende vraag stelde. Festiviteiten. In welk jaar bent u getrouwd? Ik ben in 1929 getrouwd. Oh, niet gebeld. Fout. Oh. Literatuur. In 1903 werd de vijfjaarlijkse staatsprijs voor letterkunde postuum toegekend aan een West-Vlaams dichter. Hij was 4 jaar eerder overleden. Ken je de naam van die rijmelaar pastoor? Guido Gezella. Dat staat er niet. Guido Gezella, een dichter. Ja, een dichter. Guido Gezella. Nog 2 seconden. Guido Gezella. Bravo! Mode. Leopold III en koningin Astrid openden de Wereldexpo van 1935 in Brussel. Kan u zich nog de kleur van het galakleed van de koningin herinneren? Parelgrijs. Parelgrijs. Correct. Ja! Drankmisbruik. Herinnert u zich de allereerste keer dat u dronken bent geweest? De allereerste keer. Oh, was ik 13 jaar. 13 jaar was ik niet gezet geweest. Prima. Bravo, Theophile, bravo. Studie. Hoe was de naam van uw eerste schoolmeester? Ik heb geen schoolmeester gehad. Correct. Geef 2 Duitse uitdrukkingen die werden gebruikt door de Duitse soldaten in de oorlog. Schaten. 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 Luister, dit is niet. Allee, knip dan maar. Zo. Schaten, dat kun je nou toch zeggen. Schaten. Zeg het nou nog eens. Schaten. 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 Zie je het nou maar aan de mond? Schaten. Schaten. Sun. Schaten. Kan niet zeggen. Dat kan niet spreken. Zwanenvlees dan. Van de varkenvlees. Zwanenvlees. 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 Goed. Anna. Proficiat. Merci. En de winnaar is Theophile Torfs. Oh!
Theophile wint een luchtdoop. Voor de foto, Theophile, voor de foto. Zenuwachtig? Ja. Veel corozen. Meneer, is uw naam? Robert. Robert, van op welke hoogte springt hij? Op 1000 meter. Van op 1000 meter. Theophile, over. Hij is nogal een beetje zenuwachtig, maar dat komt wel in orde. Over. Wanneer laat je Theophile springen? Wel, kijk, ik ga nu naar 1000 meter. Opgepaste momentje, hè. Over. Oké, we zijn om de 1000 meter. Theophile zet zich klaar. Aan de rand van het vliegtuig. Ja, opgepast, Theophile. 3, 2, 1, go. Waarom springt hij niet? Zit hij klaar, Robert? Hij is klaar, over. Geef hem een duwke. Oké, ja, hij is weg. Ja, proficiat, hè. Ja. Theophile was. De schoen bij de vallen. Ja. Ja. Welk gevoel gaf dat erboven? Nee. Welk gevoel gaf dat erboven? Boven, dat was kaart. Ja. Boven was kaart.